Of je nu een VMBO, HAVO of VWO-leerling bent, Tresor is het startpunt voor je profielwerkstuk. Om te beginnen heb je een pasje nodig voor toegang tot al onze schatten. Voor jou als student is deze gratis. Een belangrijk onderdeel is het bepalen van het onderwerp van je profielwerkstuk. Onze tip? Kies een onderwerp dat je leuk vindt en waar je nieuwsgierig naar bent. Bijvoorbeeld Friesland tijdens de Tweede Wereldoorlog. En houd rekening met de eisen die vanuit school aan je onderzoek worden gesteld. Heb jij je onderwerp gevonden? Dan werk je deze uit tot hoofd- en deelvragen. De basis voor jouw onderzoek. Want met goede onderzoeksvragen wordt jouw onderzoek echt een stuk makkelijker. Bij Tresor kun je zoeken in onze online bronnen en bibliotheekcatalogus met meer dan 500.000 boeken. Ook vraag je eenvoudige archiefstukken aan die je tijdelijk kunt inzien. Het zoeken naar informatie bij Tresor werkt eigenlijk net zoals in een zoekmachine. Je gebruikt verschillende trefwoorden en filtert de lijst met zoekresultaten. Zo vind je relevante bronnen voor jouw PWS. In het gebouw van Tresor kun je in alle rust werken aan je onderzoek of afspreken met medeleerlingen. We hebben studieplekken met goede wifi en we geven workshops om jou op weg te helpen met je onderzoek. Heb je al jouw bronnen verzameld? Dan is het tijd voor de uitwerking. Veel succes met jouw PWS. Op tresor.nl vind je schatteninformatie en verhalen ter inspiratie. Ook staan onze educatiemedewerkers voor je klaar via educatie@tresor.nl.